Merkelbeek en Oorsbeek mochten zaterdag terug naar Stockholm voor het kavelen van het Oud-Limburgs Schuttersfeest. Dat begint met het inschieten. Ging het een beetje? Het ging goed, want de punten zijn heel goed te zien. En ze gaan echt niet goed te drinken, dus veel met. Zelfs met deze wijntje, want wij toch wel halen nu. Maar ze blijven in de ring, dus moest toch voor de wijntje opletten. Niet trekken als het te haal geeft, maar normaal moet het kennen. Na het inschieten gaat schutterij Sint-Lambertus uit Oorsbeek voortvarend van start. Het ene na het andere bolletje vliegt eraf. De spanning loopt steeds verder op. En als een hele rij afgeschoten is, dan volgt de ontlading bij de supporters. We waren een goeie, hè? Ja, dat moet ook. Anders kunnen we niet winnen voor dit raaketen. We moeten proberen door te gaan. Hè. Wie wordt genoeg? Wie van wordt genoeg? Ja, dat weet ik niet. Tot een overblijf hebben we het niet gemist heeft. Gewoon een paar rondjes en dat de vierde laatste zien, dus we zien wel. Hè. Goed zo, succes. Ja, dankjewel. Ondertussen gaat het fout bij schutterij Sint-Johannes en Sint-Clemens uit Merkelbeek. Een van de schutters heeft het bulkje gemist. En dan is de teleurstelling groot. Geer baalt nu, hè? Ja, behoorlijk. Je koos gaan missen. Ik kost niet missen. Wat heb je gedaan? Ja, ik heb alle drie de jury hetzelfde gedaan. Maar ik denk toch dat ik met de shower het geduwd heb. Door de wijntje? Was dat ook een probleem? Nee, dat wint niet. Nee, het was echt zuiver te zien en alles, maar... En je moet missen. Helaas het Geer dat, ja. Ja, shit. Ik vind het... Nee, ik vind het echt voor de jongens dinges. Ja. En ik wou een verjaardagscadeau voor mij morgen maken, dus ik ben morgen verjaardag. Dus, Wie oud werd je? 62. Dat is nak van een mooie leeftijd. Ja, het begint ze pas te bloeien, hè. Precies. Ja. Ik wens je sterkte vandaag. Ja, dat zal wel lukken, ja. Dadelijk een paar pilletjes, dan is dat zo voorbij. Je wilt het niet koorlijk, hè? Nee, je krijgt een missen en dan moet uiteindelijk missen. En helaas is het de schoenpap, hè. Ja. Het doet je wel niet kleiner morgen? Nee, dat het zal allemaal hetzelfde blijven. Het is shit en het is sport, dus we gaan gewoon weer. Ja. Ja, ik hoor dat het gras al ingezaaid al in Merkelbeek. Ja, dat ligt allemaal klaar, maar helaas, hè. Misschien het jaar daarna. Geer baalde ook, denk ik. Van de ene kant baal ik, aan de andere kant ben ik toch trots dat we zo goed gekomen zijn. Bij de beste 13. Ik weet niet wat nu geworden is. Maar ik begreep van de verslaggever dat we misschien nog net binnen de briesjes vallen. Nou ja, dan vind ik dat toch een mooie prestatie. Dat is dan nog redelijk, ja. Maar je had beter verwacht, denk ik, hè? Nee, vooral als we eerlijk zijn moeten we zeggen dat het toch een prima prestatie is. En ja, natuurlijk, we zijn hier al ik denk een jaar of 10 mee bezig om steeds meer aan kwaliteit te werken. En ja, goed, weet komen we het volgend jaar weer een beetje weer. Wat doen we met het gras in Merkelbeek? Ja, de boer had me werkelijk gevraagd. Dan ben ik 4 geleden. Jos zei dat je wel gras mag toch erin zeggen. Ik zeg ja, 40 hectare is maar goed. Dan zei hij, dan heb ik er al 20 staan. Goed zo, dank je. Terug naar schutterij Sint-Lambertus uit Oorsbeek. Het is een van de weinige schutterijen waar een vrouw meeschiet. Marielle Bruls doet voor het eerst mee aan het Oud-Limburgs Schuttersfeest. Je raakt hem goed, hè? Ja, nog wel, laat het doorgaan zo. Gaat lekker snel. Ja, maar het moet ook wel, bij het begin gaat komen. Ja, dus is het lastig genoeg zitten? Het begint, ja. Dat is wel een stierenbietje beentje. Ja, maar de bulks werden ook kleiner, hè. Dat klopt, ja. Het ene na het andere bolletje wordt eraf geschoten. Als naast schutterij Sint-Lambertus het Belgisch-Limburgse Ellicom nog in de race is voor de neemt ook bij burgemeester Berry Link van Schinnen de spanning toe. Burgemeester, even met het thuisfront gesproken. Hè? oh, dat was de feestcommissie nog niet. Was de een deel ervan. Die deelde al mee in de feestvreugde, dat wel. Ja, de feestcommissie is ook wel verwittigd, want dat gaat goed komen, denk ik. Nou, ik heb de gemeentesecretaris al aangegeven dat we volgende week minimaal een huldiging voor Oorsbeek gaan doen. Ja. Volgende week? Komende week, ja. Morgen komt er niks meer. Zondag is altijd een rustdag, hè. Blijf Schinnen, hè. Ja. Maar ze worden wel, als ze winnen, hè. Nou, ze komen de komende week sowieso bij mij, omdat het koninklijk predicaat wordt vervolgd.
Maar we gaan daar een extra tintje aan geven. En zeker omdat we de enige Nederlandse Limburgse gemeente nog zijn, of schutterij nog zijn. Gewoon fantastisch. Dus het is nu eigenlijk al feest. Ze hoeven niet meer te winnen. Het Scheneren schittert, maar hier helemaal. En dan gaat het mis. Marielle Brood van Sint-Lambertus mist in de 14e kavelronde. De teleurstelling is groot, maar maakt er gauw plaats voor applaus en troostende woorden. Geweldige groot. Nee, dat heb ze beter pas van jou. Dan zit met zoveel mannen. Kom. Dat is zwaar jammer. Ja, goed erbij hè. Geen leven dat gewoon, wel goed. Ja, tweede plaats mooi.